Als we de uitgelekte Prinsjesdagstukken mogen geloven, is onze portemonnee volgend jaar goed gevuld. Maar is dat wel echt zo? Opiniepeiler Gijs Rademaker, Jort Kelder en econoom Peter Hein van Mulligen over wat we kunnen verwachten. Welkom bij INEC. Welkom, we gaan meteen naar het nieuws van vandaag. Heerlijke vooruitzicht in ieder geval, als we alle uitgelekte Prinsjesdagcijfers mogen geloven. We gaan er komend jaar allemaal op vooruit. En vooral de middenklasse krijgt een dikkere portemonnee. Het kabinet verwacht voor 2020 een economische groei van 1,5%. Iedereen gaat er volgend jaar op vooruit, denkt de regering. Maar voor gepensioneerden zijn de cijfers minder gunstig. Dinsdag komt minister Hoekstra van Financiën weer naar de Kamer met zijn koffertje. Met goed nieuws, meent hij. De koopkracht stijgt met gemiddeld 2,1%. Werkenden profiteren iets meer. Zij gaan er 2,4% op vooruit. Pensioneerden juist iets minder. Zij gaan er 1,1% op vooruit. De Nederlandse economie draait dus op volle toeren. Maar de Brexit en de handelsoorlog tussen de VS en China raakt ook onze economie. En daardoor neemt de groei iets af van 1,8% dit jaar naar 1,5% volgend jaar. Bij mij aan tafel Jort Kelder, opiniepeiler van Eén Vandaag, Gijs Rademaker en hoofdeconoom van het CBS, Peter Hein van Mulligen. Peter Hein, morgen is de dag van de voorspellingen en de beloftes en inderdaad de romantiek en de folklore. En dan kom jij, de man van de cijfers en de statistiek. Kun jij nog onbevangen als een blij kind kijken naar alles wat daar gezegd wordt? Of zit je eigenlijk de hele tijd te denken van, jongens, in de werkelijkheid ligt het toch iets anders? Ja, dat wel laatste wel. Dan zie ik ook weer zo'n cijfer langskomen van die gepensioneerden. 1,1%. Dat ziet er allemaal schitterend uit. Maar dan denk ik wel van, ja, hoe dan? Vandaag was ook weer het nieuws dat allerlei pensioenfondsen een hele lage dekkingsgraden hebben. Die moeten dan weer gaan korten. Ja, daar kun je die ramingen een slechte rekening mee houden. Maar ja, die koopkrachtstijging zal ergens vandaan moeten komen. Nou, wat de laatste jaren hebben gezien, is dat gepensioneerden alleen maar hebben ingeleverd. Dus ik hoop het voor ze, maar ik heb er een hard hoofd in. Maar dan is het eigenlijk geen oprecht verhaal wat we morgen gaan horen. Nou ja, kijk, je moet ook kijken. Het Centraal Planbureau maakt die ramingen. En zij moeten het doen met de informatie die er is. En het enige wat zij weten van, nou ja, ongeveer dit zal de inflatie doen. Lonen gaan een beetje dat doen. En er zijn er de kabinetsmaatregelen. Maar de meeste zaken die echt invloed hebben op je koopkracht is dat bijvoorbeeld dat je een baan vindt of juist kwijtraakt. En dat soort dingen zijn zo lastig te voorspellen, daar beginnen ze niet aan. Dus dat zijn zeg maar een beetje de grote, grove pennenstreken waarop die ramingen worden gemaakt. Dan heb je de werkelijkheid van het leven, die is wat slordiger en grilliger. Precies. En dan kom jij met de daadwerkelijke cijfers gebaseerd op feiten. Ja, wij nemen al die slordigheden en grilligheden mee, want wij kijken gewoon simpelweg wat mensen voor inkomen hebben vergelijken dat met vorig jaar. En dat is precies wat er gebeurd is. Ja. En de afgelopen jaren viel dat helaas iedere keer weer tegen, dan zorgen wij voor tegen die domper. Want het is altijd minder dan we dachten. Hoe komt dat? Niet altijd. Maar ja, goed, de keren dat het tegenvalt, onthoud je natuurlijk beter. Ja, ja. Maar het is wel opvallend dat zowel in 2018 als 2017 toen met de economie, nou ja, laten we maar zeggen, fantastisch heel goed ging. Ja. Het er in beide gevallen maar een koopkracht van een half puntje of zelfs 0,3% uitkwam. Ja, want daarvoor ging het goed, hè? Dus tot 2016 was het volgens mij hoger dan voorspeld. En vanaf 2016 zie je een kentering, zie je dat het de hele tijd lager is. En ja. 2016 was heel goed en daarna ging de economie een versnelling in. En toen zag je die economische groei ook terug in de banen. Die kwamen echt in 2017. Mm-hmm. Begon die arbeidsmarkt echt op stoom te komen. Nu is hier een recordkrapte. Ja, nog steeds blijven de lonen achter en stijgen de prijzen zelfs harder. Dus als je het van je CO-loonstijging moet hebben, dan hol je achteruit. Want de prijzen gaan harder omhoog dan de lonen. Maar dat zijn politieke keuzes die dit veroorzaken dan? Ja, niet allemaal. Kijk, dat de inflatie nu wat hoger is, komt ook voor een groot deel bijvoorbeeld door verhoging van het lage btw-tarief, energiebelasting. Maar aan de andere kant, de loonstijging, daar heeft het kabinet natuurlijk niet zoveel invloed op. Ze kunnen wel tegen de werkgevers zeggen, jongens, geef er dus 5% bij. Maar ja, uiteindelijk is dat het spel van de werkgevers en de vakbonden. Ja, maar ze hielden er wel rekening mee met die loonstijging. Ja, het Centraal Planbureau ging er wel van uit. Ja. Van, nou ja, het gaat zo goed met de economie. En dat zijn de economen en die weten van, nou ja, als het goed gaat, komen banen bij. Dan hoort daar dus een hogere loonstijging bij. En ja, die bleef uit. En ook voor dit jaar valt het nog tegen. Vind je het teleurstellend als je dit zo hoort? Zeer. De overheid heeft alleen al dit jaar 6 miljard belastinginkomsten binnengehaald die ze helemaal nooit verwacht hadden. Ze krijgen sowieso al meer door de economische groei. Ja. Dus het komt met bakken binnen. Dat betalen wij met z'n allen. Ja, hoe komt het dan dat het niet bij de burger komt? Ja, dat is toch, het komt wel bij de burger, maar op een andere manier. Twee dingen. Eén, we hebben minder staatsschuld. Dus dat is al onze schuld bij elkaar. Het wordt een beetje afgelost. Afgelopen jaren toch tientallen miljarden afgelost.
En het andere is natuurlijk dat we allemaal naar de dokter en naar het ziekenhuis gaan. En bijna alle consumpties, overheidsconsumptie, gaat naar die zorgsector. En dat is toch wat we met ons allen, met onze ouders, noem maar op, doen. Dus een volk dat zegt, ja, maar ik heb er recht op, ik wil meer. Dan moet je zeggen, ja, dan moet je minder naar de dokter. Dat willen we niet, kan ook niet waarschijnlijk. Of je moet meer zelf gaan betalen. Dus het moet uit de lengte of de breedte komen. De overheid betaalt dit jaar, gaat ongeveer 305 miljard uitgeven. Dat is meer dan ooit, hè. Dus die collectieve sector, die is groter dan ooit. Dus iemand die altijd roept, ja, maar de overheid bezuinigt zoveel, onzin, is niet waar. Is gewoon niet waar. Maar dan heb jij volledig vereenzelvigd met deze feiten zoals ze nu zijn. Nou ja, ik vind het ook vervelend. Belastingen zijn gewoon afgelopen en nota bene onder de VVD-premier gewoon omhoog gespeerd. Dat is natuurlijk ongelooflijk. Dan denk je, ja, waarom stemt u überhaupt nog rechts? Dan kunnen we net zo goed meteen SP stemmen. En dat gevoel krijg je dan natuurlijk een beetje. Ja. Dat heeft natuurlijk ook veel kiezers. Maar uiteindelijk is het een consumptie die wij zelf allemaal aan willen gaan. Als wij zoveel willen van onze overheid, dan houden we dus zelf weinig over, want dan moet de belasting hoog zijn. Zou dat dan niet de boodschap van de overheid moeten zijn? Van in plaats van steeds te beloven, ja, het gaat goed met de economie, we hebben zuinig geleefd, jongens, accepteer het. Ze hebben altijd gezegd, lagere belastingen, minder regels, minder bureaucratie, minder ambtenaren, alle drie niet gelukt. Nooit gelukt. Nee, maar het is ook wel waar dat je zegt, hè, veel geld is naar die zorg gegaan, maar nog steeds, ik bedoel, de overheid had enorm veel geld over. En die staatsschuld is inderdaad omlaag gegaan, maar dat is ook een politieke keuze. In heel veel andere landen hebben ze dat op laten lopen. Ja. En is de rekening van de crisis meer bij de overheid gekomen in de zin van hogere staatsschuld? In Nederland hebben we ervoor gekozen van nee, dat willen we niet. Nou, dat moet iemand anders betalen en dat is wel toch grotendeels de burger. De grootste ironie is dat wij onze staatsschuld hebben afgelost, de Italianen niet. En dat we uiteindelijk mede-eigenaar van de Italiaanse staatsschuld nu zijn geworden, omdat die allemaal naar Frankfurt. Nou goed, heel vaal. Maar wij maar goed, al de die klacht schuld. Van moeten wij altijd het braafste jongetje van de klas zijn? Die vraag kan nu beantwoorden van dat hoeft dan niet. Nou, ik vind eerlijk gezegd dat je dat wel moet doen. Alleen, nee. Als je dat niet doet, dan ga je dus met z'n allen eraan. Wil je dat dan? Je gaat op een dag natuurlijk wel afbetalen. Nee, dat snap ik. Dit is ook hele complexe materie. Ik denk ook niet dat één iemand een soort passende oplossing heeft. Alleen, ik probeer ook een beetje te zoeken tussen de belofte van de overheid. Van, gaat het merken, het gaat steeds beter. Steeds wordt er gezegd, het is nu zuur, crisis, we moeten even de broekriem aantrekken. Maar het zal komen. Ja, dan komt het, dan gaat het beter met de economie. En dan nog voel je het niet. De ene keer zitten we aan tafel, dan gaat de gaskraan dicht. De andere keer moeten we de transitie gaan betalen. De volgende keer moeten er allemaal knooppunten en snelwegen en treinen bij komen. We willen natuurlijk ook heel veel. Kost gewoon geld. En zeg, daar hebben we het allemaal niet meer over. Nu willen we meer loon. Ja, dan moet je bij je baas zijn. Nou, oké, ik ga dan naar die andere. Ik kan dit niet beantwoorden. Ik voel alleen dat er een discrepantie zit tussen wat er beloofd wordt, zeker, en wat er dan gevoeld wordt. En dat voedt dan een bepaald sentiment, absoluut, in de samenleving. Ik denk ook met je. Daar komen we dan op terug. Maar de overheid heeft natuurlijk nog niet al die beloften zelf in de hand. Kijk, als een pensioenfonds zwaar in de problemen zit met de dekkingsgraad, ja, dan kan de overheid zeggen, de gepensioneerden gaan erop vooruit. Maar als een pensioenfonds, als ABP zegt, sorry, we moeten korter, want de dekkingsgraad is te laag. Ja. Dan kan je toch als burger ook weer naar de overheid om te zeggen, doe hier wat aan. Ik heb al die jaren ingelegd, dan verwacht ik dat jullie ze ook aan banden leggen en zorgen dat ik gewoon mijn pensioen krijg. Dat kan, maar dan moet iemand anders dat betalen. Ja, dit is toch eigenlijk onzin. Als nou Albert Heijn morgen de prijzen verhoogt of de Aldi, ga je dan naar de minister om te zeggen, het is een schande? In dit land is dat mogelijk, dat mensen dat zouden zeggen? Nee, dat doen ze in dit land. Als de minister keer op keer zegt dat je het beter krijgt, en dat wordt tijdens verkiezingscampagnes beloofd, dat wordt jaar na jaar, elke Prinsjesdag gezegd, dan zie je dat jaar in jaar uit die scepsis bij grotere groepen mensen stijgt. Hoeveel mensen geloven nog dat het komende jaar dat ze erop vooruit zullen gaan? Wat steeds is gezegd. Hoeveel mensen geloven dat nog? Nou, we hebben die vraag letterlijk gesteld. Verwacht jij dat je eigen financiële situatie het komende jaar beter wordt, dat je het erbij krijgt? En ja, je ziet het hier, 12%. Ja. Verschrikkelijk, ja. 1 op de 8 mensen zegt, dit is dat sentiment. Ja, dat is een demonstratie. Ja. Bijna niemand gelooft dat nog. Ja, dat is, weet je, vorig jaar ook. Er werd beloofd, toen zei ook bijna iedereen, zei, ik geloof niet wat het kabinet daar belooft. En nu zeggen ze niet meer beloofd, hè. Ze zeggen denkt. Het woord beloofd is weg. Okay. Maar het wordt natuurlijk wel gezien als beloofd. Ja. Hier, die 12%, dat zijn ook vooral hogere inkomens. Mensen die dus denken dat ze er wel op vooruit gaan. Dat zijn de mensen die het al goed hadden. Daar is het vertrouwen veel groter. Als je kijkt naar lagere en middeninkomens, dan zie je dat grote groepen, en bij het lage inkomens is dat zelfs de helft van de mensen, die zegt, ja, ik geloof gewoon niet dat ik er volgend jaar op vooruit ga. Nee. Wat er door welke instantie ook wordt beweerd. En als je naar de realiteit kijkt, als je naar uw cijfers kijkt, dan is het ook gewoon, ja, ik zag die 0,3% die aangekondigd werd over het afgelopen jaar. Ik dacht, ja, hè. 1,5% was beloofd, in de werkelijkheid was het 0,3%. Ja, maar we zijn er niet op achteruit gegaan. Er wordt nu ook een sfeer gecreëerd. Gepensioneerden zijn er natuurlijk vet op achteruit. Nou, wat wordt het in 2019 dan, volgens jullie verwachtingen? Nou ja, wij doen zelf die verwachtingen niet, maar het Centraal Planbureau verwacht inderdaad, 2%.
koopkracht in doorsnee. Maar ja, als ik nu kijk wat er in 2019 gebeurt, dan zijn de gemiddelde loonstijging is gecorrigeerd voor de inflatie al negatief. Dus het zou betekenen dat er heel veel andere dingen tegenover moeten staan. Ja. Lagere belastingen, meer mensen met werk, ik weet het niet. Maar dat wordt nog harder getrekt. Maar moet je ook wel even een kleine correctie met al die rare koopkrachtcijfers? Voor gepensioneerden, die zitten vast, die kunnen geen kant uit. Dus die zijn plat gezegd lul. Maar mensen met een baan gaan natuurlijk altijd een schaaltje of iets. Als je dat dus vastzet, dat heet statistische koopkracht, statische koopkracht, dat blijft dan zo. Maar dat is natuurlijk in de praktijk is dat. Maar moeten we dan niet die koopkrachtplaatjes afschaffen? Ik heb ook begrepen dat er zoveel verschillende instrumenten worden gehanteerd om dat te bereiken. Dat iedereen tegen zijn achterban kan zeggen, jullie gaan erop vooruit. Dat het uiteindelijk niets meer waard is, omdat het zo diffuus is. Volgens mij moeten ze eerst eens een keer proberen om een echte serieuze belastinghervorming, een echte lasten. Niet dat geprutst met een paar miljard, want dat schiet gewoon niet op. Dat zie je dus niet terug, dat blijkt dit jaar. Maar daarnaast, we zijn het enige land in de wereld die dat doen. Nederland is natuurlijk totaal obsessed van cijfers. Dit is jouw vak. Sorry. Maar dit is een nationale obsessie. Ik zou het bijna een fetisch willen noemen. Die koopkrachtplaatjes. Die koopkrachtplaatjes die hebben natuurlijk wel hun nut. Ik bedoel, ze zijn interessant, maar op een gegeven moment, het zou een middel moeten zijn. En je hebt het idee dat het steeds meer een soort doel wordt. Ik vind het ook altijd wel een beetje tragisch voor het Centraal Planbureau. Want ze zeggen er altijd wel bij van, jongens, er zitten ramingen. Maar er zit zo'n statistische bijsluiter bij. Daar zijn we niet in geïnteresseerd. Maar ja, kijk, als een politicus mooie sier kan maken van, kijk, die ene doelgroep gaat er dankzij mij toch 3% vooruit. Dan zullen ze dat doen. En ik denk dat als je Wopke Hoekstra zou zeggen volgend jaar, als hij zegt, jongens, in alle eerlijkheid, we weten het echt niet, want je wil niet weten wat eraan komt per Brexit. Hè? Dat zou hij dit jaar gezegd kunnen hebben. Ik denk dat hij dan nog in vertrouwen zou stijgen. Dat denk ik echt. Omdat het zo'n oprecht verhaal is. Omdat het een eerlijke verhaal is. Omdat het geen. Mensen hebben dan het moet je maar zelf politiek in gaan, Gijs, als je dat wil. Geen haar op mijn hoofd. Even één ding waar iedereen het over eens is, is de middenklasse. Een soort mythisch wit paard wat iedereen wil vangen en helpen en voeden. Wat is die middenklasse precies? Ja, nou, dat is, iedereen is er op jacht. We weten niet precies wat de middenklasse is, maar als ik zo naar die politici luister, dan heb ik het idee dat ze het over de middeninkomens hebben. En nou ja, goed, daar kun je bepaalde grenzen voor hanteren, maar Nederland is eigenlijk één grote middenklasse. Zeker 3 op de 4 Nederlanders hoort daarbij. Daaronder heb je dan lage inkomens en dan aan de bovenkant nog een paar procent met echt hoge. Dus ik snap ook wel dat ze er allemaal op jagen. Ja. Want het gaat om 3/4 van alle Nederlanders. Dus als je daar grootste kiezersgroep. Dan ben je binnen. Ja. Is dat een beetje loos dan, om te praten over de middengroep of de middenklasse? Nou nee, want daar kun je natuurlijk statistisch wel zien dat ze er niet op vooruit gaan. Dan praat je vooral natuurlijk over. Nou, werkenden zijn er trouwens wel op vooruit gaan, volgens mij. Want dat is ook een heel groot stuk. Dus in die middengroep zitten allemaal weer aparte stukjes. Dat is en de bejaarden dus niet. Ja. Of de bejaarden zijn heel lang wel op vooruit gegaan. We hebben de rijkste, gepensioneerde rijkste van de wereld, hebben we nog steeds. Ja, maar dat komt vooral omdat de gepensioneerden die instromen rijker zijn dan degenen die al gepensioneerd waren. Maar als je eenmaal met pensioen bent, dan ga je langzaam een beetje glijd je wat af. Dank jullie wel, heren. Dank jullie wel.